Ik ga het anker ophalen. Het is, je ziet het, hè? Het is K-weer. Nou, we liggen in de sluis. Sluis Belveld. De Rijn Empress. Vaart voor jegers. Wel leuk om te vertellen, omdat die veerpont aan een bootje vastzitten, heb je maar een klein vaarbewijs nodig. Mensen zitten allemaal in de regenjas voor het tentje. Nou, hier de oude invaart. Dan zou je op het Leuke Meer moeten komen, is een beetje korter, maar nu moeten wij die kant op en daar naar binnen en dan hier ergens. Goedemorgen. Nou, we gaan weer vertrekken. We hebben hier een paar dagen gelegen. Hele mooie plek. Ik zal de droombeelden hier even achter zetten. Dit is een plas. De plas is 6 meter diep. En ja, we hebben hier lekker liggen zonnen. Even lekker tot rust gekomen. En we gaan weer vertrekken. We gaan vertrekken naar het Leuke Meer. Ik ga het anker ophalen. Het is, je ziet het, hè? Het is K-weer. En ik kan mijn camera niet buiten zetten, dus ik zal een klein beetje vanuit de stuur het filmen. Maar veel filmen zal het niet worden. We komen onderweg 1 sluis tegen. En ja, een beetje varen over de Maas. Dus ik ga het anker ophalen en later. Oh ja. Nog één ding, we hebben hier met storm gelegen. Ik had een ankerbol in de mast, maar die is verdwenen. Dus ik heb een nieuwe besteld. En die ligt in de brievenbus als we thuis komen. Ik heb een opblaasbare besteld. Die kan je in de winter makkelijk opruimen. En die klingelt niet zo in de mast. Dus we zijn benieuwd. Nou, ik ga de anker ophalen. Laters. Nou, we zijn de plas af. Je ziet het, hè? Het is 21 meter diep hier zo. We gaan die kant op. Hier aan stuurboord krijgen we een jachthaven. En wij gaan een klein stukje rechtdoor en dan gaan we de Maas af. Dus helemaal prima. We zitten in de monding. En dan gaan we rechtdoor. Hier krijg je DSV Hansen. Er liggen ook die rondvaartboten. Hier een bak met de jachthaven. En er zou hier ook ergens een pontje moeten liggen. Ik ben een beetje afgestopt. Daar ligt de pont. En hier liggen de rondvaartboten van Hansen. Nou, hier komen we de Miro tegen. Geen idee. Nou, gaat lekker. We lopen 17 kilometer. En hier komen we de Chris tegen. Een bakkie. Deelboot. Kuipers, Kessel, bouwstoffen. Deelboot Chris. Allemaal ook. Nou, voor de kop krijgen we Kessel. Hier zie je een veerpontje liggen. En er zit nog wat voor ons. Het pontje gaan we nu oversteken.
daar hebben we geen last van. Nou, we zijn bij Sluis Belveld. Er ligt één binnenvaart voor ons, daar gaan we mee. Dan gaan we de sluis in. Nou, we liggen in de sluis. Sluis Belveld. Ja, dan heb het touwtje vast. En we gaan, ik denk, 1 meter of 3 zakken. Dus komt helemaal goed. Zo, we lopen Venlo voorbij. We krijgen hier voor de kop de eerste brug. En dan komen we nog wel tegen. Ja, het is een beetje troosteloos weer. Nou, hier komen we de Maaspoort tegen. Venlo. We zijn bij Venlo. En misschien denken jullie dat ik alleen ben, maar Diana die zit te werken. Ja, die zit en te werken en te vertalen voor de vlog van vandaag. Ja, alles. En ja, Dus voor mij is het erg, want het is toch een beetje raar weer. Dus maken we er maar een werkdag van. En nou ja, we zijn net voor de jachthaven van Venlo. Nou, hier krijg je WSV de Maas. Hier naar binnen, stuurbord uit en dan naar binnen. Leuke haven, leuk restaurant. Of dat nog zo is, weet ik niet. Maar een hele leuke haven. Alleen met dit weer, ja, een beetje jammer. Dus wij gaan rechtdoor. Nou, we zitten net voor de brug en hier aan bakboord krijg je WSV de Maas. Allemaal campers bovenop. Restaurant bovenop. Hele leuke haven. Je kan hier ook brandstof tanken, diesel. Dus. Maar wij gaan nog even de regen trotseren. De Noorderbrug. Hier zitten we bij het dorpje Grubbenvorst. Er staan leuke huisjes hier. Hier nog een paar van die leuke optrekjes. Die zijn ze nog aan het bouwen. En een klein stukje verderop krijgen we de veerpont van, ik denk van Grubbenvorst.
Zoiets. Ik zal dadelijk even afstoppen. We lopen vrij hard. Anders rollen de auto's over dek. Nou, hier een pontje. Grubbenvorst Velden. Oh, Velden. Zo heet die aan ook. Velden. Van der Velden. Nou. Een klein stukje verderop krijg je een soort oefen iets. Een beetje verkeersbegeleiding denk ik. Het is denk ik een reservepont. Spes Vera. En de Arco. Arco is een Tom Paulus veerbedrijf. Oh, dat is van de, hoort bij de veren. Nou, helemaal leuk. Hier komen we de Deo Volente tegen. Die heeft volgens mij allemaal boomstammen aan het dek liggen. Flinke stapel boomstammen. Die man heeft flink hout gehakt. Ja. Leuk. Hier als stuurboord heb je een grind gehad. Er gaat er net eentje naar binnen. De Mordicus. Ja, hier lag er net ook een. Beetje grind halen denk ik. Nou, we gaan door de bocht. Nou, hier de ingang van het grindgat. We gaan schepen laden bij de baggermolen. En daar onder water staat een paal. Wat je kan zien. Heel handig. Nou, hier zijn we bij het veerpontje van Lottom Lom. Ik ben even iets afgestopt. Het is wel leuk om te vertellen, omdat die veerpont aan een bootje vast zitten, heb je maar een klein vaarbewijs nodig. Dat is ongelooflijk. De radar draait ook, maar ja. Met een klein vaarbewijs mag dat zeker. Overdag in ieder geval wel. Ja, s'avonds weet ik niet of dat mag. Of in de mist. Geen idee. Maar hier het pontje. Lottom Lom. Auto's rijden erop. Nou, hier zijn we bij Arsjen. Ik zal even een beetje afstoppen, want hier liggen ook jachtjes afgemeerd, of één. Dat is even zo te schommelen. Hier liggen een pontje en een haventje. Kan je goed afmeren. Alleen ja. Je legt natuurlijk wat schommelen als er wat voorbij komt. En hier, dit lijkt wel een bejaardentehuis. Hier ook een terras en een pont. Arsjen Lottom. En nog een terras, Maasterras. Nou, wij gaan nog een stukje verder. Hier hebben we Broekhuizen. Veerpontje. We komen zo een schip tegen. Die heeft wel een hele toepasselijke naam. De Rijn Empress. Rijn. Dat is wel toepasselijk voor vandaag. Formatie van Jegers.
Fijn rank scheepje. De Rain Empress. Vaart voor jegers. 7,15 meter breed. Apart achterschip. Duisburg. Nou, hier een camping en een restaurant. Blitterswijk, dacht ik. Hier vaart ook een pontje, die ligt aan de overkant. Mensen zitten allemaal in de regenjas voor het tentje. Dan kan je toch maar beter je huis meenemen. Hè? Dan heb je hier al je huis bij je. Ja. Nou ja. Ja, het is gelukkig nu wel droog. Ik ben even afgestopt. Hier ligt een klein pontje. En nou, ik denk nog een half uurtje. Dan gaan we de nieuwe plas opdraaien. Hier in Bangword krijgen we Wansum. Wansum heeft ook een industriehaven, een stukje verder. En een jachthaven. Er liggen nog wat fans van ons. Een klein stukje verder, Bangword uit. Ga je naar Wansum. Maar wij gaan hierheen. Hier kunnen we niet naar binnen. We gaan rechtdoor over de plas naar het Leukermeer. In de industriehaven van Wansum. Containerterminal. Een fabriek. Een open zand. Ja. Nou, hier de oude invaart. Dan zou je op het Leukermeer moeten komen, is een beetje korter, maar nu moeten wij die kant op en daar naar binnen en dan hier ergens. Het is altijd een verrassing hoe het nu weer is. We zijn een jaartje verder. En hier is de oude invaart. Hier moet je vroeger naar binnen, rechtdoor. Daarachter zie je de baggermolen liggen. Ik ben benieuwd hoe de boeien nu liggen. Die is afgesloten. En hier staat het ook op het bord. Haven Leukermeer gestremd. Ingang kilometerrij 138. Nou. En dat is hier. Dus een klein stukje. I will find you in the morning, sunlight draped across your face. You are smiling from the moment the breath within your lungs escapes. You say someday we will wake up and the memories will all but fade. But in this moment we're together and nothing can erase this day. Oh, the coffee's on the counter and the news is banging on the door. In the midst of these distractions, it's the silence that's worth fighting for. So we turn off all the noise and embrace the warmth the other saves. 'Cause in this moment we're together and nothing can erase this day.
take aim and face the day. Nou, we zijn op het leuke meer. Wat leuk, het meer. We gaan kijken of we ergens kunnen liggen. Helemaal leuk. Hier bakboord. Jachthaven. Kunnen we boodschappen doen. En hier recht voor de kop de oude sluis. En hier aan stuurboord ook een jachthaven. Helemaal leuk. Diana zit even een selfie te maken voorop. Nou, een plekje zoeken. Afgemeerd. We liggen we anker. Leuke meer. Het zonnetje gaat schijnen. Mooi. Anker is beneden. De ketting staat goed. Ik heb hem net even een beetje naar achteren getrokken en toen bleef hij hangen. Leuke meer. Nou, helemaal leuk. Vond je dit leuk? Geef een duimpje, abonneer en tot de volgende keer. Doei! Closed, heart exposed. Tell me, do you trust me? Not trying to escape my life, but it could.